aan voor. Links erbij. Heupen, rechts, links. Ja, we gaan draaien. Overdrijven, hè? Niet te klein. Oh nee, we zullen ons goed naar haar doen. En we zakken hier heel subtiel. Dat is goed gedaan van mij, hè? Je moet niet alles blootgeven, hè? Ja, op je voet en voor. Maak hem groot. Nog. Ja. Oh, zie hoe sexy hij zijn. En nog, hè? Blijf hier, we gaan 4. Kom even terug naar hier. Andere kant, blijf op je plaats. We gaan 4 opzij. 4. En op het einde, wat zeggen we? Dan zeggen we zo. Hey! En zoals er straks, hè? Ja? Hey! Heel mooi blijven draaien. Mag je zo horen? Woe! Hey! Rapidito! Hey! Ai ai ai! Hey! Zijn we klaar voor dubbel tempo? Hey! Nu gaan we komen, hè? We gaan! Kom on! Wat zeg je? Woehoe! Hey! Gaan! Is het gedaan? Nee! Laat het horen! Woehoe! Hey! Oh, fantastisch werk! Dankjewel!